Waar het Ensaf en Rikst wat volgt had al een paar prookjes lezen kunnen van Janneke Spoelstra haar naaste bondel Wij in de draaimoenen. Ja, wat een nieuwe stavering van mij is waarpik maar goed, dat mij hinnebreien. Wat opvalt aan de bondel is dat er op het eerste gezicht zo goed na te komen is. En daaruit krijgt de grote kracht van Spoelstra. Dus geen heegdravende lyriek of bombastische woorden, maar ze bleef dicht bij haarzelfs en dat maakt het krijgt aan die vielende bondel. Want wat is hem van vaak wel mijn favoriete gedicht, Tater Appels zetten. Was toen nedergast als het loon, al is het maar de grutte van een tuin, net te wierd en net te droeg, vreest en wol te wachtjen leidt. Zetters, maar kwatte, stevige spruten, net van die lange die te poeder uitgroeien, dat moest winters goed in de gaten houden. Een skeppe met een breed blad, des de losse modder makkelijk mee omheen brengt en beklap je kist aan reegjes. Een line, lieke nog de lengte van de reegjes, met een prikje om begin en eind, die in de groen stekst, zodat de line straks stiert. De riappelboor die de mobilisatie belibben, lieke spaken, de minne 30er jaren, en dat het voor oorlog weer wat onluts, die de 50er jaren meemaken, doet heid en omke in het bedrijf kwamen en in de 60er jaren dus naar squalle maaiskrippen zich. De 70er jaren doet de riappelse volle opbrachten, maar een opvolger, nee. Lieke men in de 80er jaren, de konsen, de wolveert, heid pielde terug, in de 90er jaren om wat om han. Pakensissers smierten een riappel in het gat. Bij us is het willewerk, een maatstakje van lieke nog de breedte van een reegje, om ze lieke breed en 4 uiternoor te houden. En van de afstand tussen de zetters een klomp, die sto ekbroeken kist om de groen, vaste boor erin zest even aan te drukken. Dat is het was nedergast uit de riappels zetten. Maar het voornaamste is een heid die het zulks alle jaren wit en het die voordien had. Spoelstra dicht het gouden over riappels en haar heid. Ze komt er in de bondel een verslaan skift voor hoe haar verstoorne heid. De deer komt verder in de bondel ook wel voor, maar zat al op een presentatie zijn waard wordt het niet en net triest. En ook dat maakt het de bondel namste in vielder in mijn optiek. Draaimoenen. 2 boatersmaten sjoch ik, nog geregeld. De ene is nou in Ecuador, ze is op vakantie. De oren ken ik haast beroepen. Hij denkt dat er hoe 2 weken dee is. Ik ben net in dezelfde wraad als Jim, zei er laatsten. Hij eet net meer, slipt net. Hij kan drokte amper meer verneren en ik app mij Ecuador dat het net goed giet. Als ze hem nog treffen zal, geen idee, maar dat app ik net. Vanzelf zit ze daar in, de kerende app zei, het is goed kut. En stuurt foto's mij, ze binnen mij sanai, om beide ha ik iedere aantinkens. Hij zit bij zijn mem achterop bij het stek van de kleuterskwallen en wie krijgt inburgeren, ze waasje te midjes is er vrij. Maar zelfs doe koe ik hem al. Ze rent efter haar zusterzoon, klomp kleppriënd naar de legere squallen, maar haar koe ik al. Er hoeft geen begin te wijzen en ek geen eind, zei Stephen Hawking. En ik google je wat Ecuador leidt. De ierde is een bal. Ik wist het, maar het griept me aan als jij ik het voor het eerst. Als ik op het scherm de ierde draaien liet als een draaimoene. De draaimoene die het zien holle is. Zonder jij had dat het net goed komt. De draaimoene dat we inzieten. Hij op een hinder, zie en ik in een bank. Maar zijn kleurige bal aan een elastiekje uit de touwtjeloeker stinte. Wie zonder een in de draaimoene, licht en skaat als ik inzoom. Particulier kist het boek naar aanleiding van het gedicht Draaimoenen nemen, maar, like als in de rest van het bondel, stiert het er boppen uit. Komst juist heel dicht bij de dichteresse die het haar kwetsbaar opstelt, kwetsbaarder als in haar vorig werk naar mijn betinken. En dat maakt het dus weer zo invielend en maar dus ook persoonlijker. Als die er al net in herkent, dan kiest hij er wat bij voorstellen en oost kiest genietje van de mooie poëzieën daar toch de schijnbare invaart zijn soort in te ontdekken valt. En dan merkt Biest juist dat het krijgt geen eenvoudige poëzie is. In Grijmerad, zo ijzeren mijn hemel is. Het driege maas al doet ik bij de bakker waai bij de tjerke loonsroen, de door wiet iepen stie. Midjes op het lieden van de klok kwam een oudere vrouwje in donkere pronk, taske oer het schouder tot de huizen uit.
Us pensioenhoudster pielde rijstig terug in de tuin. Hoewel ze van dezelfde jaren wie, koe ze de verstonen net, dat lieke ononnimelijk in grijmerad. Lijnen ze onnoor net, hier een maalje of bij een roesje hoorn. Wienen ze deilen zo'n bennenjeren, een uitsquorde verkering, een generaties dworjende feten. Na oorloeren lette de klok weer, kwamen de vrouwen weerom. De boestoek al of net wierd in het taske, elk weer in eigen huis verdwoen. Ik hier het vreegje kin, waard en hoed en, maar haat net dienen. Ik hier op het lijst vakantie, jongens rijdt het in grijmerad. Moas wienen er weer vaske broodjes. Omdat het zo bijzonder wie dat Spoelstra op 1 dag 2 boeken uitbracht, namelijk op 8 april presenteerde ze haar eerste roman De Parallax, wil ik bij uitzondering een lieds uitstapje maken. Want haar roman leest betien ook als poëzie. Liek als in haar dichtbundel stiet er net een wut te volle in. Want ze is nou zelfs. Boetenbijen in een stad wienen wie, die het lucht hapten en heiten en brodden op het longen wisten. Die riegel hier om een saai in de dichtbundel steen kennen. Nou is het misschien wat ironisch dat krijgt het gedicht wudden mij wat minder bekoren kennen hier, maar dat mij tussen al het oren waaien vallen. Als laatste wil ik dan nog een gedicht van lezen dat er naar mijn idee vanwege zijn humor uitpiekt, maar ik krijg die humor is Osa des Spoelstras. Een snijnte midje. Hoe zou ik net me weten die midje dat sto mij ophellest, voor het eerst, en wie te jaren naar grauw. Hoe wie zierten in het treemter, wat onwennig, zonder maten als praters. Hoe wie kuieren tot de stretjes, en op een hoeke doe in die etalage van Stichting Het Frieske Boek. Dat wie bij de pikmar op een steger stienen, en wat tuteboaten in een morke. Daar stop een wromreis die haan van het stuur op mijn knibbellijst. Het stiert mij nog wel bij. Maar het scherpst van egen stiert mij dags dat jongs mijn dremen harm spoen. Die etalage vol Frieske boeken.